iets om te eten? Nee, jammer Chloe. Kijk weet dan. Ik moet met een beetje olie alles gedekt. Je zei niks in die ijskast met een mens nog boter eet. Ik moet dan nog een afval betalen van laatst week. Met mijn beetje olie en ik het is meel voor mijn kind. Ik moet nog meelbol maken. Ik nog een beetje meel ook gaat scharrelen. Maar die kan bij een olie, weet je ook hoe men die kan zo olie te werken? Ons alle twee werken. Je weet wat, zien die wat gaat die aan. Jij zou met fucking hele dag op je straat. Je was hier zo school goed in. Die was er nog een beetje papa, te kan die pot gelossen. Maar wat denk je, waar moet ik nu eten? Ik is een borstvoet, maar. Ik moet eten, wat? Jij loopt de hele dag op je straat lopen rond. Gaat scharrelen. Ik moet met scharrelen, ja. Gaat nou voor mij bij die winkel gaat scharrelen. Ik was in mijn dakensdays, ik was dan in mijn dakenspace. Ik heb gezoekt voor die lach, maar al wat ik kon vinden was donker. Geef me net tijd, ik het gewoon als gebier op Godse tijd. Gewoon ik mij geweest. Ja, ik geloof niet alle meisje. Je vraagt Jason. Heel graag meisje. Ik heb toegejaagd meisje. Nog even meer rijden. Je weet nog niet je nummer van mij man. Dan kan ik nog hier praten. We gaan later voor wie we komen. Ja, hij is te lang daar man. Ik zoek nou je nummer. Nee, ik ben nou honger. Nou, hij kan me zijn nummer hier praten met weer. Hoe voelt zij aan? Nou, Nou, dit is nou mijn phone, ik zoek jouw nummer nou. ga je mijn nummer kan het nou. Ja. Huis je bij 1, 3, 5, 7, 8, 9. Oké. Hit hem ja. Deze meneer te elkaar, ik kan me niet zeggen, ik ben zo honger, zeker zijn honger, maar ik heb maar last van die vrouw die banden. Ja, die kraan kan hier doen, niet alles valt in elkaar. Paula! Wat? Moet ik iets kwijt die jou? Je gaat goed, man. Als je nog niks hebt, kun je het niet eten. Jij weet dan is niks en ja, je ziet ook vragen aan elkaar gezien en dan gaat niks aan niet. Ja, maar dan ben andere mensen van mijn koos gaat veranderen. En wat denk je van mij? Ik is net zoals geen pen, zoals jij. Maar ik kom kalkeren aan elkaar in mijn kop. Hier heb ik koos, ja, maar mijn koos. Nou, waarom moet ik nog uit koos uit kracht? Mijn zuster had een connectie, laat ik ook rijden voor mij. Wat een connectie, Chloe. Zo wat Dyson klonk. En hij gaat gaan naar het huis en ik kan van mijn koos schieten. En ik wil die zwaar krijgen in die plekje. En die beetje open waar ook kan werken of net zo op genade. Waar men echt eet, al dat ik krijg is een lieve pot op die stoel voor je. Aan die werkje. Chloe, jij moet mooi dan voor je besluit te maken. Ik kan niet net achter connecties wel aanholen. Nee, ik dank is een goede zaak, die van mij. Als je voelt is een goede zaak, dan moet je maar doen wat je wil. Gaat staan met je kop aan buiten. Je ziet mijn maas op doen. Nou wil je ook nog je kop en het dang en gaat er waar je niks van weet. Ik heb uit mijn nummer gevraagd, kijk in elkaar inbox. En hij gaat gaan op die connectie van mij. Doe maar wat je wil, gaan maar. Ik is nog moe van die kak. Als je naar man toe wil gaan, dan fuck je het maar. Je zit met mij, die is van mij geloos. Ja, op je plek en op maas Fuck plek. naar je man toe, fuck. Je moet net je kliertjes kwali. En dan gaat blij je bij je man. Ja, ja. Ik ga er lang niet meer doen. Ik vind het hier hoe lang dit gaat. Kijk, ik heb alleen wat je van mij moet weten. Zien zij. Ik ga. Lijkt al. Nee, ernstig gaat En nee, straf op weg. hij zal het goed, anders zal het niet terug zijn. Hij mag me niet wachten, ik zal hem kijken. Nee, maar moet niet lachen maken met broodje weg. Hij zal hem kijken. Ja. Hoi. Ik slaap lang over die weer koeken. Chloe! Chloe! Hij is een meneer. Wil je naar Jason toe gaan? Nee, ja. Jason het al kan. En maak een zaakje. Nou, waar betekent dat nou? Ja, ik zijn honger. Doe me nog maken. Ik moet naar huis van mijn krijgen. Mijn zuster weet hoe men niet kan zo helpen te werken. Bij jullie gaat het goed, bij ons gaat het maar zwaar. Als net ramen aan die ijskast. Maar jij kan ook maar voor jou werken. Je moet niet staat maken op die Jason niet. Mensen waren er net zo. Kijk, wie het is te geld om met ID te maken, met ID was gestield.
Als mag kita na later as Chloe. Guys, Usag na lahat. Ang mami oudste zuster as aan bij de huis na die goed te kijken. ja, Chloe, kom mas mama nu dan papi man. Like me of ma, like kan. Zo. Ik zeg, wacht man, ik ben bierstap man. Guys, ano seka? What the fuck? Kaya man, kom. Ik zei word, ik en zeg, die goed is te mooi, moeder gaat rooi. Ja, Kaya na. Jij hebt wel een sleutel aan mijn collega vader had niet samen. Oké. Chloe, als dat is wat je wil doen, wat moet je kleren kiezen? We gaan niet heen. Die man gaat me los kieren. Ik wil niet veel kleren. Doe net wat je wil en kom net uit mijn plek. Meneer, als je met je gat gevallen bij je hem bewaart, ja, kon je terug naar mij uit. Kom uit de maak van nog. En dat is anyway net die 3 voeten wat ik heb. En zo moet jij niet ook Gaan uit. Als het was voor jou om te vreten, nou kom klaar. Uit. Jongens, is kiri nooit. Ik snap met jou te doen, niet vader, ik wil een vrouwtje en ik ben mijn dieren. Je laat ze niet voor mij dieren kosten. Nee, wacht. Die luistert die vrouw. Maar je ziet, ik zet die weer voeten hier in mijn plek een schoolachtige man aan. Liefie, hier een phone voor mij man. Waarom zijn nog mijn iPhone ja? En ze moet boodschappen ook tegen mij sturen man. Dat is Ik wil het zien. Ja, wij mensen zien. Askies, wie is mijn lassa? Wie is dat? Ik ken niet Kijk hier, kijk eens, hij is een ook een Goed check man. Goed check. Zeg aan. Zij zit in die stuur. Ik hoef die niet zijn. Een jongens. Check. Check. Kijk hier. Check. Wat zijn? Heb je dan mij? Zij is nog geslapen. Waar het gebeurt? Ja, dat ze phone gaan te zien. Ik weet dat ze voor mij zijn naam al lassa. Ja, die man, ja, die gaat op blauw. Wow. Daar ze komen die paranda opzetten, laat de mensen kan zien. Was het zelfs als ze gaan doneren of zo? Want ons kan hem alleen doneren, Gio. Ja, die gaat er niet. Ja, die voor de koer. Ja, die phone van mij gekoopt. Kom eens, gaan we hier. Wat zit nou? Wat gaat aan? Amane Taramu. Chloe? Mijn zuster. Ik heb zo nodig. Ik heb gepraat met die kind. Ik is jammer voor alles wat ik gedaan heb. Ja, maar hele zusters, ze moet maar dit opmaken. Sorry. Wat zie je voor mij wat gebeuren? Ik heb net, het was nog een lekker toen ik uithalen met mijn kleren. En toen ik nu op deze plek kwam, dat ik net zijn phone gevraagd om mijn boodschap te sturen voor iemand. En toen zie ik een vrouw zijn naam op zijn phone. En toen heb ik nog een vrouw aan die vrouw. En toen ging we met een taaie klap. Ik was dat veel vroeger geweest, Chloe, maar jij wou niet geluisterd naar mij nie. Ik zeg heel jammer, ik ga niet meer terug naar ons toe nu. Anywhere I would have followed you. Ik heb die mensen status gezet. Ik loop een woordstory buiten van die mannen zo Say vol van something on Wat zijn moeten je daar niet uitkomen? Het kan niet waar, als je dan nooit het kan niet waar. Wat zijn moeten je daar niet uitkomen? feeling so small. It was over my head. En ik weet ook voor
kasi. Akan halos na di kalanik tu. Ik was net honger, ik wil net eens een keer mogen gaan. And Ik kan niet voorzitten, ik kan niet voorzitten, ik kan niet voorzitten. Ja, ay mga sa akin was kan iyas kalanik. O, doon kijk hier staan. Iyas. Kom, bibigyan sa'yo ka water eh. Ako, bibigyan sa'yo ka water ma. Kom, sit. say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I will swallow my pride. You're the one that I love. Lang may naisip action Kuya, aoy. Kaya nawili yan mo bro. May bro, di kita nulay kinamayabay ka. Alis ka. Alles volle pan. Suaya. Kita na kamaakit sa restaurant tayo. Lusog lain may bro man. Naay, suaya. Shani almes ka din may bro ko. Dus alles ja. Hij moet de vijf van die vijf zijn. Zet me vol de zwan zo goed gegaan. Hey, nice met die pela. Salutas, ahoy. Omdat je met dat nilupi man, ik wil je nog een story spannen, sinja. Ahoy. Buka na analyze met maat. Sinja. Hij kan je wel zien, is vat me voor een naai man, sinja. Hij nou wat ze me nog goed van vertellen. Salut. Ahoy. Zij vat me vraag mijn phone met boven, hoe je man zo goed met boven private. Sinja met boven. Maar ze moet zich dan met gebouwen voelen zo rijken, ze moet ons weer de hoen te doen. Nou, je zit meer echt te noemen niet met boven man. En dan val ik plek bij mij niet met boven man. En dan weet je, ik nog eens op je vraag niet maar liever steen man. Nou, ga je zien, hij blokje hier gewoon, dan ben je zo stress, is salutas. Salut maat. Taste dat staat die te reten. Begin van je verleden, ja. Taste dat ik word een domme aan kijkie. Taste dat niks is eeuwig, ja, niks is eeuwig.